We zijn hier gewoon lekker aan het survivalen, aan het crossfitten. Het is een bootcamp en hier wordt ook nog straks powertraining gegeven. Er is een beetje een beeld van powertraining dat het eigenlijk altijd binnen moet worden gedaan. Fitness is binnen. En wij willen eigenlijk laten zien dat dat eigenlijk een typisch beeld is wat helemaal niet hoeft. Je kunt ook net zo goed lekker buiten trainen. En je hebt gewoon veel meer zuurstof hier en het is ook bewezen dat je krijgt meer energie ervan. Eerst achterin ook, stap goed door. Wat is hier nou de lol van? Ja, het is heerlijk even een beetje sporten. Maar een bal gooien? Ja, lekker even. Ik heb al die agressie even kwijt. Heb je zo les van agressie? Nou nee, maar valt me bij, hè? Nee, ik vind het heerlijk om gewoon een beetje te reizen. Lekker actief bezig te reizen. Dus, Maar dit kind toch binnen niks? ken, maar het is heel warm. En hier is lekker frisse lucht. Gezellig, maar iedereen. Maar nou nergens het om, hè? Het is nu nog een paar graden boven nul. Het naast begint te vriezen, wat dan? Ja, dat is ook wel lekker. Ik ga gewoon terug. Ik ga eigenlijk altijd wel terug. Ik ging naar Rijn en behalve maar de IJssel, 2 weken geleden, toen ging ik net meer terug. Zeg maar. Dat kon ik echt net. Maar eigenlijk ga ik altijd wel terug. Ja, lekker. Even terug. 10 seconden, hou vol. Het is juist lekker. Vorige week ruimde het echt. En dat is echt leuk. Het is gewoon mooi. Ja, het houdt gewoon het goed gevoel. Dan hoeft het te douchen natuurlijk. Nou, dat is ik zo. Ja, dat ken ik. Nee, dat doen we altijd wel even. Ja, zwist wel. Ja, die zweet heel erg. Ja, hè? Ja. Het is goed warm, het is heel intensief. En ja, het is heel korte trainingjes is het, hè. En, rust weinig tussen. Dus ja, wel leuk. Komt ervoor, hè? Maak je. Toch? Ja, begint direct nog een keer. Je bent degene die op de bank zitten? Ja, Ja, zijn we. Binnen de Ruud Stewart. Je bent strafbankje? Ja, het is echt tweede zwier. Ik die bal net goed, hè. ik zei dat, maak je al die fouten. En mag je nou haast nog een keer doen? Nee, maar hij direct toen zal ik naar voren naar, zei hij. Hij de Wie beste. bedoel je? Hey. Dat die, Heb ik nog even, wat gaan we doen, coach? Waar is de coach? We hebben de matjes geregeld, we gaan nog even buikspieren doen. Wat zie je nou dan? Nou, we gaan even lezen. Eerst op de bank zitten en dan lees ik? Ah, echt heerlijk. Helemaal fantastisch. We zijn hier bij Bergiem en om de week dan maken wij het aquarium hier schoon. Dat is een aardig groot aquarium. Ja, 3,20 meter lang en 65 hoog. En ik denk dik boven de 1000 liter water. Dus dat is een hele klus nog. Is hij goed smarrig? Ja, het zit altijd in de hand van de Lietse benen en zo. En die zitten op de visjes te wiezen. En dat kleeft er helemaal over dan, hè? Voor mij persoonlijk is het schoonmaken van het raam het ergste. Het is een hele rare houding dus. Je staat altijd krom. Ik moet dus zelf zien wat dus schoon moet. Dus dan moet je dus helemaal voorover bukken en ja. Ze hebben een mooi uitzicht. Ja, hè? En dan wordt het wel mooi helder. Dus nee, het is wel mooi werk. Wat vind je zo mooi aan vissen?
Ja, het is altijd in beweging. Het is gewoon een levend schilderij, zeg ik altijd. Vooral de kardinaaltetra's, visjes met lampjes zeggen ze dan. Die vinden ze dus altijd heel mooi. En ja, we hebben dan 2 maanvissen momenteel erin zitten die ook de nodige aandacht trekken. Helaas is er net een hele grote vis is, in de Heer overleden. Maar dus dan giet er wel eens een vis naar het hiernamaals? Ja, duidelijk, ja. Volgend jaar dan maken we de 20 jaar vol. 20 jaar lang al maait je maar Ja, bij. nou, het is nu dus 19 jaar en volgend jaar dan wordt het 20. En het is alle geliefde werk oud papier. Oud papier, ja.